Bomen zijn omgewaaid en huizen zwaar beschadigd. Dit zijn beelden uit het zuiden van Australië. De schade is aangericht door verschillende tornado's. Onder meer hier in het plaatsje Boondaluong, in de deelstaat Victoria. I understand now how everybody feels when it happens to the people you see on television. It's awful. Zeker 20 mensen raakten gewond. 2 van hen liggen in kritieke toestand in het ziekenhuis. Deze gewonde werd met een helikopter overgebracht naar Melbourne, de grootste stad in Victoria. De tornado's hadden windsnelheden tot wel 250 km per uur.